staan hier met op de achtergrond Tata Steel. En ik vond het heel bijzonder om hier vandaag in gesprek te zijn met vertegenwoordigers van alle omwonende organisaties. Die zich zorgen maken over de situatie bij Tata. Maar ook heel erg graag willen dat de overheid gezamenlijk werkt aan oplossingen. En ik sta hier samen met gedeputeerde Olthoff van de provincie Noord-Holland. En wij slaan ook daadwerkelijk de handen in één om samen te proberen stappen te nemen voor de bewoners hier. Jeroen. Ja, nou, samen proberen we inderdaad te zorgen dat de omgeving schoner, gezonder en veiliger wordt. En alleen samen met het Rijk, provincie en de gemeente kunnen we dat bereiken. Ja, de bewoners vroegen hier natuurlijk terecht, wat gebeurt er nou concreet? En het was heel erg goed om met hen aan de ene kant de lange termijn wensen die ze hebben te kunnen wisselen. En daarom kennis te kunnen nemen, maar ook aan te geven wat we ook gewoon concreet doen. He, zo is er, naar aanleiding ook van een aantal rechtszaken van de IMT, zijn er filters geplaatst bij Tata Steel. We hebben ervoor gezorgd dat de fiscale dwangsommen niet langer aftrekbaar zijn. En in Europa zet ik me sterk in voor het aanscherpen van de luchtkwaliteitseisen. Om ervoor te zorgen dat de lucht niet alleen hier, maar overal in Nederland en in Europa schoner wordt. En daarnaast werkt de gedeputeerde in de provincie ook hard, bijvoorbeeld aan het aanscherpen van de vergunning. Ja. Samen met de Omgevingsdienst is een uitvoeringsprogramma gemaakt, waarin we de komende 2 jaar alle vergunningen tegen het licht houden en aanscherpen waar het kan. Dat we strenger toezicht houden en handhaven. Maar dat we daarnaast ook samen met Tata kijken of los van de vergunningen aanvullende investeringen gedaan kunnen worden om de omgeving schoner en gezonder te krijgen. Een mooi voorbeeld is daarvan een toezegging van Tata Steel om de komende 2 jaar 300 miljoen te investeren in de fabriek om inderdaad dat doel te bereiken. Nog een heleboel werk aan de winkel. Maar ik hoop toch dat we op deze manier door dit gesprek met de bewoners in ieder geval nog beter beeld hebben kunnen krijgen van de zorgen van mensen hier. Ik vond het ongelooflijk belangrijk om dat zelf te kunnen horen. Dus heel veel dank ook aan degenen die hun tijd hebben genomen vandaag om dat te vertellen.